Hasselt is op dit ogenblik heel erg in trek als woonstad. Ja, en dan moeten we de mensen natuurlijk ook iets kunnen bieden. En vandaar is dat belangrijk. Een tweede zaak is de ontwikkeling van de stationsomgeving. Wonen in de buurt van stations is heel erg belangrijk, ook op vlak van mobiliteit. Dus ik denk dat ook een belangrijke reden is. En 3 is natuurlijk ook een beetje de opwaardering van de wijk. Wij hebben als Extensa als ontwikkelaar gekozen om met 4 architectenbureaus te werken. Wat dat we eigenlijk weinig tegenkomen in het Vlaamse landsgedeelte of in België. Die 4 architecten die werken ieder op hun manier, brengen een zeer grote eigenheid. En de sterkte en de originaliteit van het project ligt enerzijds daarin en anderzijds in de sterke waarde van het park. Een buurtpark, groot genoeg, want vaak zijn het kleine groene terreintjes binnen woongebieden. We hebben hier een groot park willen organiseren, groter dan een hectare, waar dat mensen eigenlijk van her en der kunnen verpozen. Men heeft heel veel aandacht gegeven aan de omgevingswerken, aan het groen, aan de publieke ruimte. Wat ook wel erg belangrijk is, wat tekenend kan zijn voor zo'n project. Men heeft ook niet alleen veel aandacht eraan besteed, maar men heeft er ook veel ruimte aan gegeven, letterlijk. Wat ook belangrijk gaat zijn, het project heeft een grote openheid. Het is werkelijk een beetje wonen in het groen en toch eigenlijk bijna midden in de stad, al sinds binnen de Singel. De 4 architectenbureaus, en ik ben blij dat je die vraag stelt, is eigenlijk een unieke prestatie denk ik hier in België. Ik denk dat we weinig projecten gezien hebben waar dat gerealiseerd is. We hebben geluk gehad dat we ook een leidinggevende partner daar hebben gehad, dat is het architectenbureau West uit Rotterdam, die de leiding genomen heeft. Kijk, wij hebben een kleinschaligheid nagestreefd, een individualiteit, een identiteit van een buurt. Dat proberen we te doen door eigenlijk een sterk adres te maken, te koppelen aan een openbare ruimte. Hier een park, een park voor de buurt. En daarnaast willen we de woningen daarop laten aansluiten. En daar wouden we met die verscheidenheid, die wouden we bekomen door met verschillende architecten te werken. Het feit dat we met 4 collega's samenwerkten was al heel bijzonder. Dat zorgt voor een zekere verscheidenheid in het project. Maar dat zorgt ook voor een zekere professionaliteit. Men gaat een goede, gezonde interne concurrentie bewerkstelligen. Men heeft op het einde van de rit eigenlijk allemaal goede projecten naast elkaar staan. Ja, we stimuleren nogal heel veel creativiteit in de stad. En we willen dat niet alleen doen op schoolniveau of op stadsniveau, maar ook op woonniveau. We vonden het heel belangrijk dat we samen met de projectontwikkelaar gingen kijken naar 4 goede architecten die uit de 4 windstreken zouden komen. En je ziet nu op de maquettes en op de plannen dat die creativiteit echt wel gebotvierd werd en dat iedereen de vrijheid kreeg om toch wel iets moois op poten te zetten. Zoals het gelopen is, hebben wij echt een synergie kunnen hebben, waarbij dat vooral kwaliteit en professionalisme eigenlijk naar boven is komen drijven. En iedereen heeft er eigenlijk een beetje de ruimte voor gekregen. Dus dat wil zeggen dat we ons ding hebben kunnen doen en tot een resultaat zijn gekomen, denk ik, waar dat iedereen wel fier mag op zijn. Het is een voorbeeldproject, een grensverleggend project. Een project, naar mijn gevoel, waarmee de stad echt zich verrijkt. Ik denk dat het Zederpark echt een aanwinst is voor onze stad.